ui of auw? Hoor jij het verschil? De ui is misschien de moeilijkste klank in het Nederlands. En vaak spreken studenten het niet correct uit. Dit kan verwarrend zijn voor Nederlanders. In deze video ga ik je helpen met de ui-klank. De techniek die ik je ga leren is gebaseerd op uitspraaktraining. En het heeft heel veel van mijn studenten geholpen. Laten we beginnen. Wat is ui? Ui is een tweeklank en het bestaat uit een beetje zoals bed, en u als in uur. Wij gaan deze klanken apart oefenen en we gebruiken hiervoor het IPA, ofwel het Internationaal Fonetisch Alfabet. Het IPA heeft een symbool voor elke klank die een mens kan maken. En hier heb je een tabel met alle klinkers georganiseerd. Elke klinker kan geproduceerd worden met 3 factoren. De positie van de kaak, de positie van de tong en de mond. Probeer maar mee. Boven en onder is de positie van de kaak. Kaak omlaag, ofwel mond open, is een klinker als a, a. Kaak naar boven, ofwel gesloten mond, is een klinker als i, a, i. Links en rechts is de positie van de tong. Links is tong naar voren, een beetje als a, en naar rechts is tong naar achteren als a. A, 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 a. En tenslotte, de paren zijn de ronding van de mond. Links heb je een wijde mond, i, en rechts heb je een ronde mond, u. Deze tip is het belangrijkst voor de ui-klank. I, u, i, u. Netjes, nu begrijp je het IPA. Laten we beginnen met de ui-klank. Hier heb je de transcriptie in het IPA van ui. We starten dus met deze klank. Het lijkt een beetje op als in bed. Het heeft dezelfde tong- en kaakpositie. Het enige verschil is een ronde mond. Doe wat ik doe. Spreek de lang uit. Focus op dat je je kaak en je tong exact hetzelfde houdt. En je gaat langzaam een ronde mond maken. Als je je tong of kaak beweegt, krijg je een andere klinker. Dus het is heel belangrijk dat je je kaak en je tong exact hetzelfde houdt. Je maakt alleen je mond rond. Dat is wat je doet. Probeer om een beetje heen en weer te gaan, zodat je een gevoel krijgt voor de klank. Nu komen we bij de u, als in huren. Veel studenten spreken huren uit als dit woord. En let op, je wil dit woord niet zeggen in het Nederlands. Dus laten we het oefenen om het netjes uit te spreken. Net als de vorige transitie met de willen we starten met een klank en de mond rond gaan maken. Hier starten we met i. Spreek i lang uit. I. En maak je mond langzaam rond, maar focus op dezelfde tong en dezelfde kaakpositie. Als je je tong beweegt of je kaak beweegt, krijg je een andere klinker. Als je je mond langzaam rond maakt, krijg je automatisch een u. I. Ga ook hier heen en weer om een gevoel te krijgen. Blijf oefenen totdat je de correcte klank hebt en vraag Nederlanders om feedback. Als je de en de u correct kan uitspreken, ben je klaar voor de transitie tussen de twee. Je start met en je eindigt op u. Deze transitie gaat omhoog, dus van een open mond naar een gesloten mond. Het is links
Dus dat betekent dat je tong naar voren is, erg belangrijk. En het is de rechterversie van de paren. Dus wij hebben een ronde mond. Dus focus op een ronde mond en focus op je tong naar voren. Als je tong niet naar voren is, dan krijg je hout in plaats van huid. Laten we het proberen. Ui. Een paar tips. Soms helpt het om zachtjes op de zijkant van je tong te bijten en het puntje van je tong achter je ondertanden te plaatsen. Focus heel erg op de startklank en maak de transitie naar u. Blijf oefenen totdat je het correct hebt. Laten we nu ui in een woord gebruiken. En hier ook gaan we stap voor stap. Combineer het eerst met medeklinkers. K, l, d, t. Maak nu langzaam de transitie naar u. Rui, bui, dui, tui. Als dit goed gaat, gebruik de klank in een woord. Ruiken, buiten, Duitsland, tuin. Netjes, dat is de ui-klank. We hebben het stap voor stap geleerd. We begonnen met de aparte klanken a, u. Daarna hebben we het met IPA geanalyseerd en geoefend door te focussen op onze tong, op onze kaak, op onze mondpositie. En tot slot hebben we de klank langzaam in woorden geïntegreerd. Even een 1-op-1. Ik weet dat dit een erg moeilijke klank is. En als het niet direct werkt na deze video, geen stress. Je kan terugspoelen, ga langzaam door alle stappen. Ik heb erg veel studenten gehad die het enorm moeilijk vonden en meerdere lessen nodig hadden om deze klank te leren. Maar uiteindelijk hebben zij het ook geleerd. Dus heb geduld met jezelf, wees niet te hard op jezelf en blijf oefenen. Ik weet dat je het kan. Zijn er nog klanken die je moeilijk vindt? Laat het me weten in de reacties en misschien dat ik er een video over maak. Vergeet niet deze video te liken en te abonneren op mijn kanaal. Het helpt enorm. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.